Les Belgian Timber Construction Awards consistent en le premier prix belge de la construction bois. Il y a 5 catégories. Le bâtiment résidentiel, le bâtiment non résidentiel, l'habitat groupé, l'extension et la surélévation. Pour chacune de ces catégories, on a finalement identifié 3 nominés qui vont vous présenter leur projet là maintenant. Parmi ces 3 nominés, évidemment, un lauréat que vous découvrirez au sein de chacune des capsules. Le prix de la construction, c'est vraiment une ode au bois. C'est une vitrine pour le bois. C'est montrer toutes les qualités du bois, mais c'est aussi montrer l'évolution, l'inscription du bois dans un contexte de changement climatique. C'est essentiel. Donc finalement, on a constaté au travers de ce projet-là un réel engouement, avec 105 projets qui ont été présentés. C'est formidable. Et évidemment, on va le rééditer, alors rendez-vous dans 4 ans. Bonjour, je suis Olivier Bastin et j'étais président du jury du Belgian Timber Construction et nous avons eu un grand plaisir de découvrir une belle quantité de projets et la tâche fut franchement difficile de faire un choix dans les lauréats tant on a découvert des vrais bijoux d'architecture. La catégorie extension de bâtiments existants fut, comme les autres, très excitante dans la mesure où on avait des propositions très novatrices, très inventives. Dans les réalisations, essayer de jongler avec l'état existant et puis faire une prolongation, établir un véritable dialogue. Het project Snoepwinkel is zowel een uitbreiding van het beroemde kunstencentrum Vooruit te Gent als een vervangbouw van een historische rijwoning in een beschermd stadszicht. Het project Snoepwinkel wil een statement zijn van duurzame transformatie. Naast CLT, cross-laminated timber voor vloeren en wanden, hebben uitgebreid gebruik gemaakt van houtderivaten zoals kurk en houtwolisolatie. Dat het een complex stedelijk project zou worden, zie je in de doorsnede. Vloeren hebben een eigen logica ten opzichte van de historische voorgevel en achter deze voorgevel schuilt een klimaatgevel met daartussen een koude kas. In dit project hebben de troeven van hout als constructiemateriaal ten volle uitgespeeld, namelijk een heel snelle montage- en constructietijd. In nauwelijks enkele maanden tijd hebben we de ruwbouw klaargekregen en dit kan enkel maar dankzij doorgedreven prefabricatie en goede voorbereiding van de constructeur. Uiteraard hebben we de sensitieve kwaliteiten van hout in het interieur blootgelaten en zichtbaar gelaten. Lorkenhout, gelamelleerd lorken voor schrijnwerk past wonderwel bij het interieur. Naast het feit dat CLT snel en mooi werkt, heeft het ook nog bijzondere eigenschappen zoals brandwerendheid en isolatievermogen. Het project in Afsnee betreft de herbestemming en de uitbreiding van een soort van woonerf. Het Hof ten Broek betreft ook een beschermd dorpsgezicht. En de bouwheren Herbert en Lisbeth bezaten delen hun woning eigenlijk reeds op het erf, samen met een aantal andere eigenaars. En op een bepaald moment hebben ze eigenlijk beslist om een stukje van het erf, dat in ruïneuze toestand was, bij te kopen als uitbreiding. En we waren eigenlijk zeer sterk gecharmeerd door dat introverte en specifieke karakter van die ruïne. Omdat het ook een soort van interessante plek was tussen het erf, die gemeenschappelijk is met alle gebruikers, en de relatief drukke straat, bood het een soort van extra buitenruimte met een heel specifiek karakter dat we interessant vonden en dat we dan eigenlijk meegetrokken hebben in het concept en waarmee dat we verder aan de slag zijn gegaan. Na het conserveren van de ruïne hebben we een gelaagd volume geïntroduceerd in het bestaand gebouw dat eigenlijk relatie zocht met die ruïne aan de binnenkant. Die gelaagdheid hebben we opgevat als enerzijds een transparant volume op het gelijkvloers, dat relatie gaan zoeken met de omgeving, en anderzijds een gesloten volume dat zich eerder introvert verhoudt en een aantal specifiek gekozen openingen heeft naar de omgeving toe. Door afstand te nemen van de ruïne hebben we een interessante tussenruimte gecreëerd die we groen ingevuld hebben. En dat zorgt er ook voor dat dat transparant gelijkvloers de nodige privacy heeft. Om de ruïne maximaal te conserveren hebben we gekozen voor een lichte structuur. We hebben dat gevonden in houtskeletbouw. Die konden we ook tegelijk maximaal isoleren, zodat we een energetisch performant gebouw konden realiseren binnen de ruïne. En anderzijds hebben we de gesloten volume
maximaal bekleed met zwart gouden latwerk, om ook een nodig contrast te creëren tussen het oude en het nieuwe. En zo werd die wisselwerking tussen oud en nieuw maximaal ingezet. Wij zijn Maarten en Dries van Atelier Vens van Belle uit Gent. En voor Alex hebben wij een uniek gastenpaviljoen gemaakt. Alex is actief in de filmindustrie en voor zijn vele gasten bij hem thuis wou hij een onvergetelijke ervaring als ze daar bleven logeren. Hij wou niet iets dat leek op elke hotelkamer in de wereld. En daarom hebben we het helemaal anders benaderd dan je gewend bent. Het project is een aaneenschakeling van verschillende sferen. En voor het gastenverblijf zelf hebben we gekozen voor een warme, gezellige sfeer door gebruik te maken van hout. We hebben eigenlijk een soort houten grot gemaakt waar de gasten in logeren. En de grot is tegelijk muren, wand, plafond. Het hout wordt ook ingezet als meubel. En het is opgebouwd uit verschillende laagjes in gelamineerd hout. Het resultaat is een massief houten gegeel dat eigenlijk een totaalbeleving is en gericht is op de omgeving. En alles werd in een atelier samengesteld. De laagjes hout werden verlijmd. Het geheel werd in 4 verschillende blokken getransporteerd naar de werf en daar opnieuw opgebouwd. Le lauréat que nous avons choisi est un lauréat qu'on pourrait dire paradoxal, tellement l'usage du bois est assez étrange. Le bois est utilisé dans la masse, il est découpé, il est mis en forme de façon tout à fait originale et ça fait, on pourrait dire, presque un projet ovni. Ce projet nous a retenus, non pas seulement pour sa forme et pour son originalité, mais également pour l'ensemble de son processus, à savoir qu'il y a un dispositif de préfabrication en atelier qui est extrêmement intéressant et à travers lequel l'analyse a été faite de façon très précise sur le parcours du bois et l'économie circulaire qui allait entourer l'ensemble de l'opération. Le lauréat de la catégorie extension est le projet Alex de l'atelier Vens van Belle.